Oké, lieve mensen. Zoals ik de vorige keer had gezegd, zou ik een filmpje maken waarbij ik laat zien hoe je dus in het spel goud kunt verdienen. Dat kun je op diverse manieren doen. Ik heb herbalism als profession en ik pluk bloemen en ik ga daarmee naar het veilinghuis. In mijn convenant heb ik een portal die me rechtstreeks naar Stormwind City brengt. Of naar Orbos. En van daaruit ga ik naar de portal toe die mij weer naar Stormwind City, waar het veilinghuis is, brengt. Er zijn meerdere mogelijkheden om geld te verdienen. Dus via pre-made groups kun je farmen op diverse locaties. Alles wat daaruit valt, is dan ook eventueel weer te verkopen op het veilinghuis. Wat doet de woot ook nu? 281.000. Ik heb 213. Ik heb dus bijna genoeg voor een woot token waarmee ik gewoon weer game time kan kopen of saldo opbouwen om op Battle.net te zetten, waar je dus ook andere spellen nog kan doen. Maar ik ga dus wat van mijn spullen verkopen. Levert iets meer op als het andere. Andere mensen kopen de spullen weer. Daar maken ze dan weer potions van. Potions die gewoon vreselijk handig zijn in mythic dungeons, in raids. Alles om net een beetje extra power te geven. Dan ga ik eens kijken. Hier zullen mijn auctions 24 uur staan. Zoals je ziet, een hele lijst. Toch aardig wel wat dingetjes in de hoop dat we het verkopen. Volgende keer zal ik een filmpje maken over het farmen binnen een groepje. Ik hoop dat jullie iets aan dit filmpje hebben gehad. Like, deel, share, maak me blij. Ik wens jullie allemaal een fijne dag nog en tot snel.